8 jaar geleden begon Dominique haar carrière als dierenarts. Op haar vorige job kwam ze heel wat zwerfkatten tegen en die kon ze niet altijd redden. Vaak was dat toen dat er helaas euthanasie moest besloten worden voor die katten. En ik kon dat niet aan, ik ben niet mee naar huis beginnen nemen. Ik ben niet beginnen tam maken. En dus begint Dominique aan een cursus kattengedragstherapie. Ze ontdekt hoeveel stress de dieren hebben bij de dierenarts, omdat er daar ook honden over de vloer komen. Je hebt katten die van thuis uit gewoon zijn om met honden om te gaan, maar de meerderheid van katten heeft echt wel schrik bij het ruiken van een hondengeur of het horen van hondenlawaai. De geuren en klanken van honden creëren te veel onrust bij katten. Met een praktijk exclusief voor hen wil Dominique hen beter kunnen verzorgen. Bovendien heeft ze bij de keuze van het materiaal rekening gehouden met de voorkeuren van de viervoeters. Een plaats in de hoogte, zodat de kat uit de boom kan kijken. Dus een kat die in de lucht kan zitten, gaat zich vaak veiliger voelen dan een kat die op de grond zit. Een kat denkt, als ik u niet zie, zie jij mij niet. Daarom hebben we eigenlijk gekozen van een matte folie voor de toiletten. Zodat wij erover nog wel de kat kunnen zien, maar de kat ziet ons niet. Als echte kattenliefhebber is Dominique dan ook trots dat ze de eerste is in België met een dierenartspraktijk exclusief voor katten. Ik denk ook dat ik niet bij de enige zal blijven die alleen katten gaat doen. Ik denk dat dat ook nog wel wat gaat gaan volgen. Ja. Ik ben een trendsetter.